Een flinke brand dit weekend in het Klinkse Bos. En nog steeds wordt de boel goed in de gaten gehouden. Je ziet elke keer wat pluimpjes rook ontstaan. Die zitten in de bast of in de humuslaag. Daar moet toch even wat water op of de schep even in om het goed uit te maken. Want we kunnen niet hebben tot we hier over 3 dagen nog een keer staan. En verder in het Zeeuwse nieuws. De strijd tegen de wilde kat. En een trotse Jan-Paul van Hekken. Goedenavond. Brandstichting lijkt het niet te zijn. Maar wat wel de oorzaak is van de brand in het Klinkse Bos is nog niet bekend. Ook vandaag nog is de brandweer bezig geweest met blussen, omdat het vuur vanmorgen weer begon te smeulen. Dit is het deel van het Klinkse Bos dat gisteren is verwoest door brand. Het totale bos is 420 hectare groot en het deel dat in de as is gelegd is 2,2 hectare groot. Om de brand te blussen en de rest van het bos te redden waren 22 blusvoertuigen nodig van de brandweer van beide kanten van de grens. En zo zag het er gisteren uit. Grote rookwolken boven het Klinkse Bos die goed te zien waren in de omgeving. We wonen eigenlijk vlakbij, dus we hebben gisteren gezien hoe de brand zich ontwikkelde, maar ook hoe dat de brandweer en de hulpdiensten eigenlijk moeite hebben gedaan om alles wat in te perken. Maar het is toch erger dan verwacht. Ik vind het ook wel heel triest. Gelukkig, volgens mij valt het mee, maar ik ben hier vaak in het bos, dus ik vind het wel heel triest. Iedereen kent het bos hier op zijn duimpje, dus het is een desolaat uitzicht eigenlijk. Hè. Stichting Het Zeeuwse Landschap is de beheerder van het bos. Vandaag maken ze de balans op. En is finaal 22.000 vierkante meter bos afgebrand. En dat is een zeer troosteloze aanblik natuurlijk. Hè. Het is ook de geur, hè. Als je hier komt, ruiken een verbrand bos, zeer atypisch. In dit stuk bos stonden vooral fijnsparren, waarvan een groot deel al dood was gegaan door toedoen van een keversoort. Nieuwe aanplant van eikenbomen stond er ook al tussen. Nu moet gekeken worden naar de toekomst van deze hectares. Er zitten ook positieve zaken aan. Hè. De oppervlakte, de ondergrond is nu vrij. Misschien zitten er wat schimmels, wat paddenstoelen die nu plotseling de kans wel krijgen om te groeien. Dus brand is ook komt ook spontaan voor in de natuur. Een blikseminslag zet ook bossen in brand. Hè. Dus op dat vlak gaat dat hier vrij snel terug een natuurlijke aanblik krijgen. Hopen we ook dat de bezoeker terug kan genieten van een stukje bos. Met de inzet van 80 brandweerlieden uit België en Nederland kijkt de brandweer terug op een flinke klus. En dus niet alleen de brand op zich, maar ook de kans dat het uitbreidt. We hebben hier woningen in de buurt, met name dan aan de Vlaamse kant. Dan is het echt wel even de kunst dat je met genoeg eenheden, met genoeg spullen, genoeg water, genoeg handen, benen aan de gang gaat. Kijk, brandweerman, of je nou een Belg bent of een Nederlander, dat maakt niks uit. Die brand moet uit en daar gaan ze voor samen. En je merkt tot de officieren van de dienst die er dan zijn, die doen dat goed samen. Die kennen elkaar in dit gebied. En je moet gewoon zorgen dat het uitgaat. Klaar. Nou zie ik nog best wel wat van uw collega's hier staan. Wat gebeurt er hier vandaag zo, de dag daarna? Nou, wat we eigenlijk doen is samen met Landschapbeheer Zeeland rondlopen, rondzoeken. Je ziet elke keer wat pluimpjes rook ontstaan. Die zitten in de bast of in de humuslaag. Daar moet toch even wat water op of de schep even in om het goed uit te maken. Want we kunnen niet hebben tot we hier over 3 dagen nog een keer staan. Want de brandweer weet uit ervaring dat het even kan duren voordat er niks meer nasmult. En niet alleen in Klingen stond de natuur in brand. Deze maand alleen al zijn er in Nederland naar schatting 80 natuurbranden geweest. Mogelijke oorzaak is het gebrek aan regen en uitzonderlijk veel zon. Als er niets gedaan wordt, zal het aantal zwerfkatten in ons land zich per jaar vervijfvoudigen. Dat is de vrees van de stichting Scheldekat. En dat leidt natuurlijk tot overlast. Om dat te voorkomen gaan de vrijwilligers van Scheldekat actief op pad om katten te vangen. Er zijn 3 katjes die gevangen moeten worden. Die krijgen hier altijd eten. Ze zijn hier komen aanlopen. Maar die moeten wel gecastreerd en gesteriliseerd. Anders worden het er steeds meer. De vangkooi staat al klaar. Nu moet daar eten in. En dan moet de vangkooi op scherp gezet. Wij vangen zo'n 400 zwerfkatten per jaar in Zeeland. En we ontfermen ons over een stuk of 200 kittens. En als wij de katten niet vangen, niet castreren, niet steriliseren, vervijfvoudigt het aantal zwerfkatten zich per jaar. Nou, dat is natuurlijk een ongewenste situatie. Hè? Dus op deze manier houden wij het aantal een beetje in de toom.
Wij zetten een kooi en we doen wat voer in de kooi. En we maken een spoortje van voer van buiten de kooi in. En de kat eet zich dan zo de kooi in. Wat doe je er dan vervolgens mee met die kat? Nou, de kat gaat naar de dierenarts. En daar wacht hij totdat de dierenarts hem gaat castreren of steriliseren. Ik denk dat dit een kater is. En hij wordt ontvlooid en ontwormd. En hij krijgt een chip. En dan mag hij daarna weer terugkomen hier. Kijk, kat in het bakje. In de 29 jaar dat de stichting Scheldekat bestaat, zijn er al duizenden zwerfkatten gered. Maar nog steeds neemt het aantal niet af. Wat heel veel voorkomt, is mensen die hun katten verwaarlozen en op straat zetten. Die wel een kitten nemen, lief, klein, maar het kitten wordt groter en de interesse is weg. En het moet zelfs een kostje maar bij elkaar scharrelen. Krijgt kittens die vervolgens wild zijn. En dan krijg je weer een melding van achter in onze tuin zit een poesje met 6 kittens, maar die kunnen we niet pakken. En ze zijn zogenaamd van niemand. En dat komt heel veel voor. Het is dweilen met de kraan open. Een oplossing zou zijn katten verplicht te chippen en te castreren, zoals in België, waar het aantal zwerfkatten met 30% is afgenomen. Wij willen graag beginnen met een pilot in Zeeuws-Vlaanderen, waar wij ook al jaren vangen, waarvan we weten we vangen per jaar zoveel zwerfkatten. En als het dan verplicht zou zijn, ja, dan kun je zien wat het effect daarvan is, hoe de aantallen afnemen. Natuurlijk moeten de gemeentebesturen van Hulst, Sluis en Terneuzen, waar wel gesprekken al mee zijn, voorbereidend, die moeten het daarmee eens zijn. Giften en donaties zorgen ervoor dat de stichting al die zwerfkatten kan helpen. En dus ook deze 3. Als ze zijn geholpen, zijn ze weer meer dan welkom om terug te komen. Een 59-jarige man uit Hulst is vanochtend om het leven gekomen bij een ongeluk op de Lange Weg bij Hulst. Een auto en een vrachtwagen raakten door nog onbekende oorzaak in botsing ter hoogte van de Tolweg. Een deel van de N258 is urenlang afgesloten geweest. Het gaat om het 6e dodelijke slachtoffer dit jaar in het Zeeuwse verkeer. Rolstoelbasketballer Juri van Lieren is de nieuwe inclusieambassadeur van de gemeente Capelle. Hij was motocrosser, maar raakte in 2014 ernstig gewond bij een ongeluk en kwam daardoor in een rolstoel terecht. Nu wil hij als inclusieambassadeur ervoor zorgen dat iedereen zich gehoord en gezien voelt. Straks in deze uitzending, volgens de gemeente Terneuzen, zorgt de Passion voor heel veel extra toeristen. Maar is dat ook zo? Maar eerst terug naar gisteravond. De kenners zijn het erover eens. Jan-Paul van Hekken heeft in de afgelopen 2 wedstrijden van het Nederlands elftal een zeer goede indruk achtergelaten. De verdediger uit Arnhemuiden werd met Oranje in de Nations League uitgeschakeld door Europees kampioen Spanje. Maar ondanks de uitschakeling was hij trots. Ik denk dat we het geweldig gedaan hebben, alleen dat we jezelf ook belonen en winnen en doorgaan. Dat is helaas niet gebeurd, alleen ik denk wel dat we iets neergezet hebben tegen de Europees kampioen en uiteindelijk wel trots mogen zijn. Ja, want je noemt veerkracht. Als je 3 keer terugkomt in 1 wedstrijd, dan is dat wel een beetje het woord dat je erop kunt plakken. Nee, zeker. Ik denk ook dat we dat gevoel eigenlijk heel de week al hadden. En dat je dat in de eerste wedstrijd zag en eigenlijk vandaag weer. Je krijgt een tik, alleen je geeft er gelijk 1 terug. En dat doe je een paar keer en dan zie je hoe sterk we zijn. Het is ook pas jouw 4e interland. Je zet wel wat neer hè, in die paar wedstrijden, zeker ook in deze week. Ja, nee, ik denk als je tegen Spanje speelt, dan speel je tegen misschien wel de beste spelers van de wereld. En tegen de beste aanvallers van de wereld. Dus dan kan je jezelf testen. Natuurlijk doe je dat ook in de Premier League. Alleen, dit is dan toch wel wat anders, meer druk. En je ziet ook hoe groot het Nederlands elftal is. En ook Spanje vandaag. En het is wel mooi om mee te maken. En ook goed om te zien dat ik het niveau aan kan. En daar kan ik mee door. Dan naar Terneuzen. Over 3 weken het decor van de Passion. Maar weet u nog waar het vorig jaar was? Ja, dat vreesde ik eigenlijk al een beetje. En dat is opvallend omdat de gemeente Terneuzen denkt dat het evenement voor heel veel naamsbekendheid gaat zorgen. En dus ook voor extra toeristen. Net als dus in, waar ook weer? Het gemeentehuis, de broedergemeente en het slot. Welkom in het prachtige Zeist. Dit is dus de plek waar vorig jaar de Passion werd gehouden.
Hier stonden duizenden mensen bij het podium om van de Passion te genieten. En ruim 2,1 miljoen kijkers zaten voor de buis. Als je de inwoners van Zeist naar de Passion vraagt, dan komen er volop warme gevoelens boven. Het was geweldig. Ik vond het fantastisch. Ik stond op een hele mooie plek vooraan bij het podium. Ja, het was gewoon ontzettend gezellig. Zeist betaalde ruim €600.000 voor de Passion. De gemeente ging akkoord, want het zou het toerisme een boost geven. En wij hopen, dat is ook een van de doelen, ja, dat ze de komende jaren dan denken van we gaan eens een keer een weekendje of een weekje in Zeist op bezoek. Ik zie het niet drukker worden, laat ik het zo zeggen. Ziet u wel eens toeristen lopen die langs die plekken gaan? Nee, niet echt. Nee. Nee, dat heb ik niet opgemerkt. Nee, dat niet. De buslading met Chinezen die staan hier nog niet? Nee, dat heb ik niet gezien. Maar misschien hebben de winkeliers wel geprofiteerd. Zoals deze parfumerie in het centrum van Zeist. Of dit koffie- en theehuis pal langs de route. Hebben zij meer klanten sinds de Passion? Nee. Ja, misschien heb ik ze gemist hoor, maar het zou kunnen. Maar ik heb niet echt gemerkt dat er opeens veel meer mensen deze kant op kwamen. Het heeft zij zeker op de kaart gezet. Dat kan ik, ja zeker. Ja. Maar heeft het extra geld in het laadje gebracht? Dat weet ik niet. Er zijn niet busladingen vol die nu ineens hier zo naar Zeist toekomen. En ook de hotels en andere overnachtingsplekken waar wij contact mee hebben gehad, hebben niet gezien dat er het afgelopen jaar meer toeristen naar Zeist zijn gekomen. Zeist heeft financieel dus niet geprofiteerd, lijkt het. Maar misschien heeft het wel iets anders opgebracht. Het bracht hier heel veel gezelligheid en ook wel verbondenheid. Verbondenheid en saamhorigheid. Dat horen we vaker bij de inwoners van Zeist. Voor hen was het vooral een prachtige dag in hun eigen omgeving. En als ze Terneuzen dan een advies mogen geven... Geniet ervan, want het is echt wel heel mooi allemaal. Smelten mijn gedachten, denk ik niet meer. Ja, de dag begon met mist, maar later kwamen er ook mooie opklaringen. Al kwam er vanuit zee dan ook wel weer wat nieuwe bewolking. Morgen flinke zonnige periode, later raakt het dan wat bewolkt. Af en toe kan het dan ook regenen. In de loop van de week wordt het allemaal een beetje minder. Niet minder, maar juist meer vanaf nu op onze website en in onze vernieuwde app. Naast het laatste Zeeuwse nieuws vind je daar nu namelijk ook meer over onze televisieprogramma's, het weer en ook een Zeeuwse woordenpuzzel. Ik geef alvast een hint voor die van vandaag. Het is een bekend Zeeuws schelpdier en het eindigt op ossel. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws, weer en van alles dus op onze nieuwe site en app. Ik wens u nog een heel mooie avond.